Geert, Jongen. wat een geweldige stunt van Heerenveen. Fantastisch. En daar zeiden ze nog tegen mij, alles onder het zien is mooi. Ja, zo ben ik in de auto gestapt. Nou zoeken we trouwens hier bij de Fabulous 4 om tafel zitten. Ja. Maar van de morgen om 20 minuten of jouweren, appte Roelof. Ziek. Maar gelukkig hebben we een vervanger. In 8 seconden ben om. Ja, precies. Waar zitten er rond tafel? Natuurlijk gewoon uw eigen labrador, Ando Faber. En mijn oud-chef, de man die boppenslag grut maken heeft, Ja. Gerrit de Boer. Ah, ik ken het kapot, man. Nee, toch? Daar gaan we. Ja, zo. Het is een feestelijke uitsturing. Ja, jongen, ik ben een beetje onrustig, maar de kriebelt iets. Ik heb er zin om, man. Let's go. Kom op. Enorme ontlading in het Abelense stadion. Want Heerenveen stunt troch te winnen van het ongenaakbare PSV. En Cambuur docht hele goede zaken in Doetinchem. En had nou de ontsluiting met de top van de KKD te pakken. Mijn naam is Arjen de Boer. En dit is de Sportcast van Omroep Friesland. No, dat is pak voor een reden. Dit wou jullie, toch? Oh, op een peel! Jongens, bal gaat op een peel. Boetekamp peel, schot van Pauwels. En dan komt hij weer voor en dan gaat hij erin, volgens mij. Of gaat hij er net in? Ja, hij gaat erin. Ja. No op je feestje. No CVK op je feestje. Nou, maar Heerenveen een beetje geluk. Hij komt er vast het weer. Oh, ja, op de latten. En wat een save. Wat een save van Mickey van der Hart. Goeie genade, Mickey van der Hart. Feestje, TBS, allemaal jongens aan vervelen. Mark Diemers mooi scoort. Ja! Hij wordt van Richting verloren. En Mark Diemers scoort dan uiteindelijk de 2-0 van Cambuur. Ja! Pardon, no CVK, je weet dat ik langskom. Ion Nicolescu doet het. Hij zit op een amper in het veld. Dat is het echt weer. Het is het de knoeien naar achterin bij PSV. Ion Nicolescu. Hij zet Heerenveen op een idol vastbron. En ze zitten aan tafel. Geert van Thun, Ando Faber. Ja, en eigenlijk een mystery guest aan deze tafel. Gerrit de Boer, welkom. Mooi dat je er bent. Ja, het is wat een orendynamiek, hè? Zonder Roelof. Ja, Gerrit had wel vaker aan tafel zitten. Ja. Dus, Ja, toch? het valt heel goed wat minder te zeuren. Ja, ik zei ze altijd, tel je zegeningen. Ja, toch? Ja. Vliende Wieken zei Roelof, om toch nog even bij Roelof te blowen. Dit is echt het allerslechtste Heerenveen van de laatste 30 jaar. Nou, Gerrit, dat hebben ze dan in PSV aardig camoufleren. Ja, geweldige timing van Roelof. Wat dat betreft, dat had hij wel heel druk voor elkaar. Op dat moment dat het even te zeggen. En het wie natuurlijk was. Detro is natuurlijk PSV die het waardeloos wie. En Detro had ze verleden. Netro het goede Heerenveen. Nee, want je bent van tevoren toch echt benauwd voor de dubbele cijfers. ja, toen stapte ze in de auto. Dat dachten ze, als dit maar goed komt. Dat Als dit dachten maar goed komt, vreed ja. bij de training. Ik vreeg je Mickey van der Harthoorn. Ja, dat is niet omdat je denkt dat het 0 in je wordt. Ik zei je, Mickey, alles onder het zien is uitstekend. Nou, Mickey wie het er net mee eens. Nee. Maar ja, ik dacht van, ja, vorige keer 0-8. Ja. De ploeg wint alles. Alle wisselspelers bij PSV Als toen hij onbetwist basisspelers slechte waren. week gewonnen in Europa. Hè? Ja, dat komt dan eigenlijk weer verkeerd uit. Dat Maar zijn wat van een Persie. vechtlust in die. Ik wil echt zeggen, echt voor iedere meter knak. Dat voelt wel heel wat op. Ja, maar ik zeg het net alsof ik net omkom. Nee, Vingers? je niet in, toch? Nee, totaal Nee. niet. Absoluut niet. Nee. Geert, Dovier is in Doetinchem Ja, machtig. om live verslag te doen van de wedstrijd de Graafschap in Cambuur. En we weten, Doosjost alles toch een giel-blauwe bril. En dat jouwt ook helemaal niks. Ik weet waar mijn publiek zit. En dat was Precies. ik meer bonen. Maar soms show je dan dingen die er helemaal Ja, net die binnen. binnen Zullen we net. even jaren naar een stukje live verslag van Geert van Thun vanuit de Vijverberg. En dan gaat er een rode kaart uit. Een rode kaart naar Rowan Besselink. Ja, een rode kaart naar de centrale verdediger van de Graafschap. Ja, en dat is terecht, Jer. Dat is terecht. Want hij weer de laatste man. Remco Balk maakt de beweging. En die is dan die centrale verdediger Rowan Besselink kwijt. En dan is er de rode kaart van scheidsrechter Alex Bos voor de centrale verdediger van de Graafschap. Rowan Besselink haalt het einde van deze wedstrijd net. Hij mat erover. En dat werd je nou ook even toont op de borden. Dat zie je een mooi matje. Heng je van die grote reclameborden met te staan en de tijd op zit. En dan verschijnt je foto rood wegwezen. Zit er nog gek net onder. Dat is wel het effect natuurlijk. Wat zeg je? Erg, hè? Is geen rood. Hij gaat hem te rood. Hij staat er nog, hè? Ja. Nou, dan is het geen rood, dan is het geel. Ik zag toch echt rood, of niet dan? Nou, dan is het geel. Nou, dan is dat ik weer
valt dan ook weer vies tegen. Mag ik hier weg? Geert, lees even nu. Wat gaat je Nou, ik mis? zal je vertellen wat er misgiet. Hij pakt 2 kaarten. Hij klemt de 2 kaarten. En hij doet dit. En ik zit daar op een 16 meter. En het gebeurt daar op een 16 meter. En ik suggereer Dat is op de achterkant. op de achterkant. Maar die Het wie een spelers soort zitten Hans Kazan, wie het. Het is een soort Hans Cassana die mond draait hier geïtereerd werd. En dan was het snel. We kennen niks van hem, maar dus, hij weer de laatste man. Balk weer terug. Ja, hij leidt hem wel. Doofvoestendreerd. Ja, dat is weer van Jan. Dus Maar maar wie ik is zeg eigenlijk ik heel? maar hij pakt dus 2 kaarten. Hij doet dit. En dan heeft hier achter de reden en daar is de gele. En zo zeg ik het. Ja. En ik was volledig overtuigd. Maar dat was te horen. Heerlijk, jongens. We gaan naar de stellingen. De eerste stelling is van Geert. De redekaart van Besseling, wie echt het kantelpunt in deze wedstrijd. Jazeker, Jazeker. want hij scoorde in eigen goal. Dus ja, dat was het. Oké, Gerrit. Heerenveen PSV, wie de mooiste wedstrijd van de laatste 4-4 in het Abelense stadion? Nou, voor zover ik me herinner kan, ja, ik denk het Ja, wel. oké. Andor. Cambuur hier bij het Skoft eind al maar 4-0 voorsteen hadden. Nou, 4-0 net, maar wel dikker. Ja. Dikker. Oké, we gaan naar Geert. Geert, ik heb het gevoel dat de Joert wat barre zil met de rede knop. Ja, dat gevoel, maar dat hier Justerjoen al. Op een of andere manier. Justerjoen? Ja, ik zie Justerjoen wat voor de televisie te gluren naar NAC Bredaatje en AZ. En ze begonnen net te mappen en te kletsen en te slaan. Ik denk, dat hangt wat in de lucht. Dat. Er hangt wat in de lucht. Dat Ja. had ik. Ah, het is echt Maar een goed, feestelijke jongens, uitzending, toch? voor ons nog kan ik mij beheersen, dus geen probleem. Geen enkel probleem. Dan gaan we naar Andor. Het contract van Henk de Jong moet eigenlijk zo gauw als mogelijk verlengd worden. Nee. Nee. Liz Aasen nu waarom? Ze staan vierde. Ja, zeker. En de les is daar voor Gerrit, mijn oud-sportchef, de man die het boppenslag grut maken had. De mystery guest aan deze tafel. Dit Heerenveen is het beste Heerenveen van de laatste 30 jaar. Nee. Nee? Maar ik net het slechtste, want anders win je net van PSV. Nee, zei dat. Nee, toch? En nou ja, heel eerlijk, je winnen net alleen nog van PSV. Maar je winnen ook van PSV, maar Denzel Hall in de basis. Is dat misschien nog het meest knappe? Nou ja, daar mogen we wel even bij stilstaan. Ja. Ja, En nou hoe ja. die er het? Hij deed het helemaal net hè? Onaardig. Hij viel toch net uit de toon? Zeker net. En eigenlijk al 2 wedstrijden net. dat Want je zullen wil ze het waast die direct in de Het basis. is altijd met dit soort wedstrijden. Dan plotseling kan iedereen meedoen. En zijn ploeg nemen elkaar toch op sleeptouw, denk ik. Want ik denk dat er net echt een slechte tussen staan. En meestal denk je wel van, nou, die en die, dat weer helemaal niks. De enige dissonant wie misschien onder linkerkant, Ilias Sebaoui, die voelt een beetje af. Maar verder een Levi Smans, wie werkelijk oeral op wie het oeral, hè? veld. Dimitris Rallis, ja ik weet wel, het is nog... Ja, het is net een superspits, Jongen, maar, maar dit hij ben- wil ja, maar werkelijk een slag in de ronde. En ze ben jong en dus er zit nog wel, dit ben wat vaak nog wat incidentele successen. Omdat ze zo jong zijn. Het is Ja. wisselvallig. Maar ze weer nou bij de goed. Ja, Wat Jaan wij- Baks won al die kopduels van Ja, wat mij Mauro. opvoelt is je handbak. Die wil ik er even nemen. Want die werkt wel wat daar aan dit team. Die is balvaardig. Die gaat vaak een bal goed vast. Kan ik een mandje uitspelen. En dan vervolgens het spel verplaatsen. En dus Heerenveen komt meer in balbezit. En het is natuurlijk echt positioneel is Heerenveen op alle plakken minder als PSV. Dus je moet het op een oren wie is de te winnen. En dat die natuurlijk Heerenveen voortreffelijk. Ja. Ek die geerwerking met het publiek. Nou ja, die passie en beleving bij Heerenveen fans altijd door jongen, die ziet er echt in. Wie een ambiance. Zak je het verschil Het maar. is toch enorm hoor. Ja. Weer prachtig om te zien. Ja, ik zeg een statistiekje trouwens. PSV voor het eerst in 64 competitiewedstrijden dat ze net een doelpunt maken. Ja. Dat is een record trouwens, 64 wedstrijden. De laatste keer dat PSV net scoorde, dat wie in januari 2023 in Emmen Dus dan van harte ik ook goal. van der Hart. En ik vreeg aan Mickey van der Hart wie dit misschien wel die allermooiste oerwinning ooit. Even jaren. Nou ja, zelf natuurlijk ook besef ik me wel heel goed dat dit een wedstrijd is die ik, als ik ooit op een dag stop, dat die misschien wel heel hoog op mijn lijstje komt van allermooiste wedstrijden die ik heb meegemaakt. Deze ga je nooit meer vergeten. Nee. Ik dacht eigenlijk dat het heel moeilijk zou worden om die pot tegen Ajax vorig jaar te overtreffen. Met dat VAR-moment en de ontlading die daarbij hoorde. Maar nou, Deze is mooier. ja, de 100%. Ik denk dat PSV is zo'n goede ploeg. En daar komt natuurlijk nog een stukje van vorig jaar bij. Hè? Dat bijna trauma van die wedstrijd. En De 0-8. ja, de 0-8 en dat je dan dit neerzet. En ja, als je ziet hoe mensen erop reageren en hoe trots iedereen is. Ja, dat is het mooiste wat er is. Ja, het is zien allermooiste. Nou,
En ja, het weer gezellig natuurlijk, want Noah wie op je feestje. Nou, op je feestje, dat is altijd leuk, hè? Hij pakte er nog een knappe bal uit. Zie je, die Zo, voorzet van Noah Lang. Wat een heerlijke redding. Ja, wat een geweldige redding. Wat een geweldige redding. Wat ik wel heel leuk vond, dat zie je net in dit interview, maar hij zei op een bepaald moment, ik begin me nou, hoe langer ik mij erin begin ik niet meer te beseffen hoeveel geluk dit brengt voor mensen en hoe ze dan eventueel geluk aan het werk gaan. Dat vond ik een hele mooie opmerking. Ja, en nog altijd thuis, net verlen. Zelfs de burgemeester liet haar uit op social media. Oh, echt? Schitterende avond. Ja. Schitterende avond. Ja, schitterend. Ja, nee, dat klopt. Awine jongens. Fokkens. Wat ik een mooi moment weer trouwens, want dan voetbal je bij PSV. Dan ben je Kroatisch international. Sterker nog, je had de WK-finale spelen. Ik had het door Ivan Perisic. Ja. En dan liet je helemaal gek, maatje, toch Oliver Brouwde. Oliver Brouwde, dat liet je jonkje daar bij Heerenveen. Die zit gewoon op squal, hè? Dat is gewoon een brugglas HAVO. Die komt rechtstreeks uit het chameleontwarp. Ja, dat is toch wat, hè? Hij pakt op zijn even bij de strotbeet. Ja, ik vond het Hij wel. zei wie net benauwd. Nee, die leest nog echt de boekjes van de chameleon, denk ik. Maar goed, Van Persie wie ik naar ouder in uit te schroeven. En wie vooral bliert dat er nou eindelijk uitkomt wat hij eigenlijk al maandenlang vindt. Even jaren. Ja, dit roep ik al maanden. Dat weet jij zelf ook. Dat deze jongens echt heel goed kunnen voetballen. En ja, soms dan heeft men daar een andere mening over. Soms ook terecht, als je dat roept. Nadat je 3-0 verliest in Sittard bijvoorbeeld. Dan kijken mensen je misschien een beetje raar aan. Alleen ik zie deze spelers iedere dag trainen. En ik zie hun geloof groeien. Ik zie dat ze gewoon goed zijn. Ze zijn gewoon echt goede voetballers. En daarom ben ik vooral voor deze spelersgroep zo blij en trots op dat hun dat tegen het beste team van Nederland laten zien. En Je zou bijna zeggen, als je tegen PSV kan, dan kan je tegen iedereen. ja, maar dat is ook hoe ik het zie. En dat is wat ik daarmee bedoel. En ik ben gewoon blij dat die bevestiging vandaag is aangetoond. Ja, Soen Van Persie in de podcast West, komt het er eindelijk uit, hè? Ja, alleen nog in thuiswedstrijd. Het is een kantelpuntje. Het is een kantelpunt. Is het niet? Ja? Van Persie in de podcast. Ja, zeker. Hetzelfde als de redekaart van Besselink. Ja, precies. Heerlijk opportunisme dit. Hè? Dit is opportunisme Jongens, ten top. dit is opportunisme. Dat zit bij Cambuur gebeuren. 14 wedstrijden lieten songs al jaar geen keer rot op. En dan moet je het contract al verlengen van dat jaar. Nou, zo gaat het. Nee, dat wie een Maar stelling, nee, hè? Het mag ja, het oh ja, het van mij. Het wie een stelling. Oh, oké. Maar van anderzijds, van nee, net van. Even het eens even nodig hebben. Want daar ben ik wel heel benieuwd naar. Nou ja, ik dacht wist wel, liet ik dan dit podium ook ongeriepen om bekend te maken dat Henk de Jong volgende week bij u in de podcast zit. Dat wel, En natuurlijk. het leek het maar mooier dat hij dat dan bekend maakt in plaats van dat ik nou zus van ja, ze moet zijn contract verlengen of nee, dat moet ze net wel. Wist wel, let Henk dat volgende Ja, week maar een nice is nice. Ja, dat is. Als het nice er is, dan moet je het nou bekend maken. Ja, maar dat nee zit er nog net. Dus we maken het nou nog net bekend. Maar ik ben wel heel benieuwd ja, wat voor kant het opgeeft. Qua resultaten natuurlijk had Henk de Jong het nou goed varrekoren. En had hij het echt weer, had die Cambuur weer aan het voetbal in kregen. Dat is ik wat, nou ja, wat ik wil een beetje verwachten waar natuurlijk. Ik thuis, daar heeft ook al iets zijn geëerd. Door mijn restaurant, komt wel goed. Jouw Nou, de de tier. vierde plak. En nou staan ze er heel mooi bij. Ja. En mat ze het seizoen deze week goed aanmaakt. Stel dat ze vreed echt nog winnen. Ja, dan kun je een dikke voldoende noteren onder de streek. Ja, want ik zei vriend weekend volgens mij nog de stelling ondij van had je Cambuur net eigenlijk gewoon een heel goede eerste seizoenshelft draait. Ja, toen zei ik nee. Toen zeiden ze nog nee. Nee, dat klopt. En vervolgens winnen ze van de Graafschap. Ja, en stel dat ze deze beiden verlen hier en ze in het stien, dan zien ze geen goede eerste seizoenshelft aan. Als ze deze beiden winnen, nou ja, de Graafschap has al woen. En als ze Jong AZ ook nog winnen, dan has ze een hele goede eerste seizoenshelft aan. Bist er dan lieke opportunistisch als Robin van Persie? Nee, maar ik list toch uit waarom ik vorige week nee zei. Ja, dat snap ik. Maar alles hing het dus af van die bal binnenkantpeel of buitenkantpeel. Ja, of Oedeline of net, of rode kaart of net. Dat ben al je van die... Rode kaart of net, ja. Al je van die lieds... Dus zoals de ranglijst, hè? Hoe zit de ranglijst? Als je in de keuken, als je 2 keer verliest, dan is die eerst 13 of 14. Het zat dicht bij elkaar. Ja. Maar uiteindelijk was het gewoon zijn, hoe dan ik moest punten hebben, was mooi van bleef. Ja. En Volendam had nou de periode woon. Nou, dat is weer een periode die het opschoot waarschijnlijk, want die zul ik wel promoveren. Dat is alleen maar gunstig voor Cambuur. Ja. Die matte de nooit competitie hebben. Dan vind ik het oké. Nou, dat hebben ze dus. Ja. Nou ja, staat het nou het vol. Ja, Zullen we even jaren, want ook is Henk de Jong voor de camera vregen. Zeker. Gelijk naar ouderin van de wedstrijd in de Graafschap. En hij weer natuurlijk, op tuin. Hij wie uit te schroeven of gewoon redelijk positief? Redelijk positief. Redelijk positief. Ja, even normaal. jaren. Ja. Het gaat om een competitie. De beker wil ik heel graag terug. Maar ik weet van vorig jaar dat de competitie het allerbelangrijkste is. Voor mij hebben we nou gedeeld 5e of gedeeld 3e of gedeeld 5e. En we zijn 4 punten achter de bovenste.
We gingen bijna de periode, die hebben we zelf lezen litten. In Den Bosch en Volendam, hè, in de mist, waar die jongen die binnenkop 4 meter boetspul zit. Maar Claire, dat is dus eigen ding. We gaan een goede periode draait, maar het gaat om nog 1 competitiewedstrijd die maar we winnen. Dat is juist wat hij zei, hè? Het is morgen RKC Cambuur, hè? C11 stelletje. Ja, Tinkst? Ja, joh. Ja, maar dat is hoe die de vorige keer was in ADO. Ja, maar dat doet en hij toen nou wonnen ze maar 1 fjouwer. Maar ja, toen speelde ik voor jou 4 voor jongens, dus dat klop ik wel. En de ADO die hetzelfde. Maar nou heeft ik gewoon een probleem, want Paul is blesseerd, Nieling kennen elke dag net spelen, Messera kennen elke dag net spelen. Jongens, wat hij het zien hoorn die hadden waarschijnlijk brutsen, zijn de letter naar aanleiding van die wedstrijd. Hij zei, ik bleef maar je vinger in het gas, jekje op een of andere manier, maar hij hier wel een protopine, dus ze denken dat die hoornbrutsen is. Nee, de hoorn of de vinger? Nee, de hoorn. De hoorn, want mijn vinger, brutsen vinger is gewoon voetbal. Ja, maar brutsen hoorn misschien ik wel. Ik ken manchet omheen en misschien, maar dat weet ik echt net. Maar hij zei, ik voetbal niet met mijn hand, dus hij wil zelf wel spelen. Maar ik denk dat Henk de Jong, wat hij eigenlijk zei is, hij refereert aan het bekerseizoen van vorig jaar. Wie natuurlijk fantastisch, hele finale, Harry. Maar ja, ik ben wel een beetje de aanhanger van de theorie van Sander van der Heijden. Dat het hun in de competitie wel wat de nek, de kraag kost. Iets minder focus. Van der Heijden die hanteert de theorie van je moet eigenlijk zo gauw mogelijk uitskekelen worden. Ja. Nou, en ik denk dat Henk... Dan kun je lekker concentreren op de competitie. En Henk die belt het alle weekend met Sander. Dus hij is even nog hoor. Dus ik denk dat deze bekerwedstrijd absoluut geen prioriteit had. Nou weet ik net hoe dat bij RKC loopt. Want die vreet ik alweer voetbal. Die zit daar Yannick van Ossen. Paniek van Lossen begon. Die wie gewoon even de eerste keeper, hè? Begin het seizoen. Ja. Nevens mij is hij blessure. En is hij daar om zijn plak weer kwijt te raken. Maar dat maakt bij hem net zo volle uur toch? Dat die blessure is, ja of nee? Hoe zo? Nou, hij pakt toch geen bal. Nee, toch? Als je dat wilt zeggen, RKC had natuurlijk helemaal geen prioriteit bij die beker. Want dat betreft allebei de uitskekelen is prima. Dus het daar is een 8-8 of zo. Ja, nee, u maar. Scoort u maar, hoor. Ik voorspel ik reden kaart. Als het maar geen verlenging wordt. Ik denk dat bij dat het belangrijk is. En vooral Geert, want die mij naar Walwijk. Doe je naar Walwijk? Ja. Oh, uitstekend. Hey jongens, nog één ding, want we hebben het al heel vaak gehoord over Afolabi. En Verlinde Wiekers zei de Sto Andor van... Cambuur is op zoek naar een vervanger en die moet dan uit Scandinavië komen. Sterker nog, er is een pot geld beschikbaar om die vervanger op te herjen. Ik wou het onsputsen, doet ik tongetje bij de trainingkamer. Want die trouwe Cambuur-fans die het alle dagen bij die training binnen, die roepen mee op het matje. Ik moest komen. Hij moest op het wel komen. Nou, ik zie zijn dat er een nice spits komen zo. En er wie nog niks. Nee, klopt niks van. Dus ja. Nou ja, en nou jij ik dus Jan Bruin. En Jan Bruin is toch all-time clubtopscorer van Cambuur, jongens. Hij had er verstand van. Zit in de scouting bij Cambuur. En die zei van, jongens, ze zijn Afolabi weer heel aan het optrainen. Ik heb er nog wel vertrouwen in. Ik zou er nog wel verduzie in. Als hij aan zijn weer fit is Afolabi weer gewoon eerste spits. Nou, ik snap heel goed dat Jan Bruin het zei. Want? Die hem zelf uitzocht. Nou, die zit bij de scouting, maar die werkt bij de club. En die kent natuurlijk net Ieper niet van zaken, Jan. Nee, en dat kist ook wel. Dat kennen wij wel. Ja, nou, jou is Ieper niet van zaken. Nou heeft het bij hem trainen, jongen. Afolabi, bij hem voorbij komen, jongen. Daar kwam het eigenlijk op del. Hij wie penalties ontnemen. En hoe volg je erin? Zonder keeper. Ja. Ik ga hier, Sjoen, die zit erin. Mooi in het hoekje. Ja? Ja. Wat een dikke jongen. Ja, die wist ik dan wel, weet je. Hij komt vaker, ik wist wel vaker. Tuurlijk, ze binnen moet optrainen, want hij mat idealiter een rolspeling in dit was de seizoenshelden, want ja, ze hier hem in principe voor het hele seizoen. Ja. Maar Henk de Jong had ergens een badskip om. Die wil gewoon een fitte spits bij de start van het tweede seizoensheld. Dus daar ben ik bij aan de gang. Ja. De scouting is dwanden, mijn spelers in kaart brengen, mijn rapporten samenstellen, spelers beschermen. Dus daar wordt echt wel onwerken op de achtergrond. En ik zit erbij voor die trouwe fans, want ik maak toch eens weer naar de training. Ik zie dus net dat er een nieuwe spits komt, maar dat er yield is voor eventueel een nieuwe spits. Oké, en daar is geen vertrouwen meer in de Irish Lukaku. Dat is die bijna mijn oernaam van uw collega. Die roept hem elke keer ook om shirt hier toe de Irish Lukaku dit, Irish Lukaku dat. Nee, ik heb daar op dit kwarte termijn je vertrouwen in. Nee, nou goed. Voetballers, dat zijn topsporters. Zeker. Voetballers zijn topsporters. Zeker. En die letten er ook op wat ze al hier eten. Ja. Wat denk je, Jim? Zo'n dat ik Jilde van Skierzochters? Wat er niet direct om denken?
ze moeten hun conditietest wel halen. Dus ze moeten op een aantal momenten in het seizoen fit wezen. Ja, dat denk ik. Als je een topskier wezen wordt, dan zorg ik dat die voeding en die rust top binnen. Ja, dus de echte topskiers, die kunnen net eten wat ze willen. Nee, maar die ben natuurlijk wel totaal verloren. Het is wel echt een professioneel... het is nou echt een vak. Ja. En niet Een beetje voorzichtig, Gerrit, want Arjen wil ergens naar thuis. Dus je dan alles. Dus... Ja. Wat denken Jim, jongens? Dat Bas Nijhuis voor Orgien de wedstrijd Heerenveen PSV iets net. Zoekenballen? Nou, dat zoek in. Want hij werd wel in de wattenlijn, hè? Bitterbal. Judy. Had hij bij Judy in de passenkamer West? Want Net dan in de passenkamer, maar ze hebben hem speciaal bracht. Zeg ik het zeggen? Ja? Voor Orgien de topper, Heerenveen PSV. Ja. Fjouwer oliebollen. Dat minst net. Ja, fjouwer oliebollen. Het is die vette ding in het lief, daar keert er net op in. En in het kof nog een broodje gehaktbal. Nou ja, en je kunt nog net zeggen van... Ja, dat draai je mij aan de hoes, denk ik, toch? Hij had prima fluiten. Of had hij wel floot? Ja, het fluiten, toch? Het fluiten. Maar goed. Fjouwer oliebal. Fjouwer oliebollen. Nou ja, Dan wat een gekje direct net een grut willen, wil je? nee, dat is wat. Misschien geeft het voor... Wat is dit? De reden knop! Oh, jongens. Is dit wel verstandig? Dat weet ik net, wat we jongens. Dat is freelancer, hè? Oh ja, oh god, ja, Hij genereerde kaarten niet er net binnen. Hij is genereerde knap. Nou ja, goed. Hij had ik had de dresscode volslijn mist, want je zit wel allemaal in het reet op tafel. Ik het witte ken. Ja, precies. Gerrit heeft de Chris trui ook hoor. Ja, zeker. Het is toch, het is wel mooi. Dank u. Nee, het is allereer Hosanna, jongens. Allereer Hosanna. Cambuur wint, Heerenveen wint. Het is de mooiste tijd van het hier. Schitterend. Dus dus op de rode knop. En nou, hè? Ja, nou maakt wat, denk ik. Ja, in principe komt er nou ook een telke. Want waar het er nou woont? Is er überhaupt een winnaar? Ja, er komt een winnaar. Er komt een winnaar. Want een heel soort mensen die hebben mailed naar de rode knop. Net een peer, nee, echt dikke 03 bier. Hey, Sanne, nee, Aukje. Nee. Sanne Buursma. Sanne Buursma. Sanne Buursma uit Verwert. En, nou ja, Lopweeske, Sanne. Ja, Lopweek. Sanne. Top, Sanne. Wat ze woont net, weten we net. Nee, dat vertellen we net. Maar een grote prijs heb ik. Maar net. Geertvries. Maar dan moet ik erop houden. Ja, maar ik Doe moet heeft het tas zo zijn. brengen. Ik heb tas zijn. En wat ik beloof, doe ik. Oké, nou, de is de winterjas bij die. Ja, ik heb alles bij me. En dat is een soort van Frieske Gaston. Die is nou aan zijn Verwert. Goedemiddag. Nou goed, wij nou in het noorden van uw provincie. Dan Geert misschien wel tjin komen die hele grote reden vrachtwijn. Toch? Schitterend. Schitterend. Nou, Geert gauw naar Verwert. Jongens, hartstikke mooi. Zet hem op. En de groeten aan Sanne. Goed jongens, nevens mij. Ja. Oh, Het is ik een 4. jerm. Ik jerm. Ja, het is een 4 jongens. Het is een 4. Omroep Friesland. Waar heb ik aan de telefoon? Ja, dat is de naam van deze rubriek. Waar heb ik onder de telefoon? Ik kan hem wel verklappen. Hij versteert net het Friesk. Oké. Dus de vragen maar in het Nederlands. Nou Gerrit, ontdij de eer. Bent u voetballer? Ja. Ja, Oh, toch wel. uiteindelijk wel. Bent u actief in het betaalde voetbal? Nee. Dat niet. Kennen we u van Sportclub Heerenveen? Ja. Ja. Bent u actief in het amateurvoetbal? Ja. Dat ook. Zouden we u moeten kennen? Dat is een goede vraag, Gerrit. Nee, niet per se. Niet echt. Niet echt. Oh. Nou, ik kan je hem wel verklappen, jongens. Het is een hele lastige. Het is een hele lastige. Speelt u bij ASWH? Ja. Ja, nou, dat vind ik eigenlijk wel heel erg knap. Is er überhaupt één speler van ASWH? Nee. Nee? Maar ik weet dat Heerenveen het je maat, dus daar dacht ik om. Maar ik heb geen idee. Zullen we het maar gewoon zeggen? Of is het ook een speler van ASWH? Nee, en de trainer ook niet. En de trainer ook niet, maar u bent de speler van ASWH. Nou, maak jezelf maar kenbaar. Met wie hebben wij het genoegen? Ik ben Joshua Atni. Joshua Atni, speler van ASWH. Komende woensdag de tegenstander van Heerenveen in het nationale bekertoernooi. Nou, jullie waren een heel eind, toch? Ja, ik vond het al... Ja. Dichtbij. Ja. Zo is het. Maar je vertelde ook, Joshua, we zouden jou wel moeten kennen misschien van SC Heerenveen. Want daar heb je wel gevoetbald. Ja, ik heb er 3 jaartjes gevoetbald. In de onder 19 tot het tweede team. En wie was toen je trainer? Wie was toen je trainer? Ik heb Paul Ravenhoog gehad. Als trainer bij onder 19. En... ik ben even zijn naam kwijt hoor nu.
Ja. Heeft geen indruk gemaakt. Dat was een hele slechte trainer. Dat was een hele slechte trainer. Ronnie Pander heet hij. Oh, Ronnie Pander. Ronnie Pander. Ah, die kennen we. Hij is tegenwoordig assistent bij PEC Zwolle. Maar over welke tijd hebben we het? Wanneer heb je bij Heerenveen gespeeld? Dat is dan al wat jaartjes geleden. Nou, 2017 tot 2020. Nog voor corona was dat? Ja, corona ben ik naar Sparta gegaan. Oké, toen naar Sparta en nu dus bij ASWH. Maar eventjes, wat voor heksenketel kan Heerenveen verwachten komende woensdag? Een vol sportpark. Ja, hoeveel mensen komen er? Uit mijn hoofd tussen de 3 en de 3.500 mensen. Allemachtig. En heb je wel eens eerder van zoveel mensen gevoetbald? Niet bij ASWH, nee. Nee. Jullie treffen ze wel op een perfect moment. Hè? Ze zijn helemaal in euforie en niet bezig met jullie, denk ik. Nee, ze denken, we hebben van PSV gewonnen, nu klappen we eroverheen. Nou, dat gaat niet gebeuren? Ik hoop het niet. Nee, daar gaan we niet vanuit, nee. Jij staat zaterdag voor de televisie, lekker televisie te kijken, lekker naar Heerenveen. Ik kan me voorstellen, jij bent je kapot geschrokken. Ik heb het niet gezien, ik heb wel de samenvatting gezien, maar... Het zijn heerlijke punten voor Heerenveen. Ja. Heb je wel het gevoel dat dit het moment is, eigenlijk een heel gunstig moment is om ze tegen te komen? Nou, Heerenveen heeft en blijft gewoon goede spelers hebben. Dus het is nooit een goed moment. Maar ik denk dat dit misschien nog wel gek kan lopen. Ja, wie vind je eigenlijk de beste speler bij Heerenveen? Ik moet wel Jan Baks zeggen. Jan Baks. Ja, precies. Die was ook tegen PSV heel erg goed. En heeft ASWH, wat is nou de grootste stunt geweest van ASWH in het bekertoernooi tot nu toe, tot dusver? Ik moet zeggen HHC. HHC. Dus jullie hebben nog nooit een betaald voetbalorganisatie uitgeschakeld? Niet dat ik weet. Nee. Dus dat... Maar want jullie hebben het wat dat betreft wel redelijk getroffen. Inderdaad in de voorrondes tegen SVBO, HHC Hardenberg. En dan denk je de eerste ronde, dan komt er een profclub uit. En dan wordt het kwik 20. Maar ja, dan kun je wel weer een rondje doorkomen. Ja, dat dachten ze wel. Was nog wel lastiger dan wat hadden gehoopt eigenlijk. Ja, maar volgens mij hebben jullie een keer Cambuur uitgeschakeld in de beker. Ooit. Maar goed, in het ver verleden. Ver voor jouw tijd. Ver voor mijn tijd dan, ja. Goed zo. Nou, Joshua, we willen jou heel veel succes wensen komende woensdag. Ja, toch wel? Ja, toch wel. Ja, jongens. Ja, in ieder geval heel veel plezier. Maar sowieso veel plezier. En hou het onder de 10, hè? Voor ons, ja, dat komt wel goed, hoor. Oké. Dankjewel, Joshua. Yes, dank u wel. Oké. Nou, jongens, Joshua Etnie. Hoe haast je hem opspoort? Nou ja, Google, hè? Ik roel even vregen, Google en... ASWH, Heerenveen en toen er niet eens... Ziet er een speler tussen. Dit is Joshua Etnie, heel eerlijk. Ik denk er nooit van je het. Maar goed, hij is dus het te verliezen. En komende waasje is hij dus de chinstander van SC Heerenveen. De Otrefs die zelfs hield hij het weg, hè? Ja, toch? Ja. Nou is het zo, Van Persie had een listje maken. En hij wil heel graag een linksback, hij wil een rechtsback, hij wil een keeper, een spits en een centrale verdediger. Dat binnen 5. Dat is er wat een heel nij overtal. Nou goed, Van Persie is natuurlijk trainer, shot vooral naar de kwarte termijn. Nou binnen bezig mee Heerenveen en Chins, die joggen vooral naar de lange termijn, gelukkig maar. Bigel is de raad van commissarissen. En ik ga Oudoen Sneun toevallig praat met de vastzitter van de RIE van commissarissen. Dat is nice. Dennis Gijsman. Nou ja, die kwam ik Sneun dus chin. En nou ja, goed, kwarte samenvatting. Er komen geen 4 nijspelers. Oh. Nee. Ze vallen Jilt is er net natuurlijk. Nee, ze zijn drogdwand om financieel een beetje zoen te worden. Dat liep het nou wel aardig de goede kant op te gaan. Maar stel je voor, zei hij echt mij, van stel je voor, we hebben Jilt voor 1 positie. Welke zoest dan van? Welke positie moet Heerenveen dan even gymd van? Vind ik het regen. Nou ja, ik zoek dan denk ik voor de... Ja, daar is nou centraal natuurlijk. Ik haast niks meer hoor. Centraal is een probleem. Ja, nou is Bogniewicz in Hopland. Maar en Bogniewicz, die is dus echt voor de rest van het seizoen. Die is voor, dus daar is Hopland en Kersten nog. Milovanovic. Die dient in PSV, hartstikke leuk. Dus why not? Ja, maar er zit niet het achter. Nee, zit niks aan. Milovanovic dan. Ja, dat is van Keulen natuurlijk echt. Maar dan zoek ik toch, denk ik, voor een centrale verdediger in. Ik denk het echt, ja. Dat, ja, stel er gebeurt wel wat met Kersten of met Hopland. Ja, dan best on.
En toch, hè, hier ik het idee. Wat vies jou eigenlijk? Nou ja, ik begreep wel dat er dan het gevoel is van de maar spits komen. Je niet echt scoren kan, niet makkelijk scoren kan. Die had natuurlijk Jereveen net. Ja, Jereveen had het denk ik wel, want Nicolescu had dat wel. Alleen nog die wordt net broekt in zijn kracht. Nou, dat zak is het dik bezien. Maar toch denk ik ook dat Dennis Gijsma, die zit op die spoor. Ja. Ik heb het gevoel dat de vastzitter van de Raad van Commissarissen zei het, nou bepaalt hij het natuurlijk net, maar van, nou ja, misschien moet er dan wel, als we dan toch in positie, dan zitten ze vooral daar om te denken. Ja, ik ben ik geen trainer, maar ik denk ook altijd van, er zit altijd in de selectie nog weer een orenverdediger. De kerst ik wel in uit de middenlinie naar achteren helje. Maar een spits, dat is toch wel heel specifiek. Er zijn net zoveel die dat echt kennen. En had Gijsma aan ik wat verteld over Johan Hansma toevallig? Nee. Heeft hij me niks over verteld. Maar elke nien hoort de kaken stief op mijn koor. Johan Hansma zelf ook, hè. Ik heb nog wel contact met Fouke Boy. Die had nog maar weer zijn van, nee, zelfs ze hebben intern overleeshoorn. En er wordt helemaal niks zo zijn. Maar goed, ja, het zonk natuurlijk al maandenlang roem in het Abelense stadion. Jongens, eventjes een paar minuten weer waarom. Nou ja, een paar minuten, het is alweer even in. Maar kwartier of zo? Nou ja, ongeveer. Nou, weet ik net, misschien iets kwarter. Wat gebeurde er weer? Nog één keer Sjen naar het hichtepunt van de redenknop. Misschien geeft het voor... Wat is dit? De redenknop! Komt er binnen, want een heel soort meisjes die hebben mail bij de redenknop. Net een peer, nee, echt dikke 03 bier. Hey, Sanne, nee, Sanne Buursma! Sanne Buursma uit Verwert. Ja, en nou is de vraag natuurlijk, Geert, bist nou al een beetje in de buurt bij Hosanna Buursma? Hey. Goedemiddag. Ik denk, nou mat ik... Ja, jongen, nee, maar dit is een verhaal, jongen. Ik denk, ja, Sanna die komt uit Verwert, hè. Dus ik ben mijn kamerman Abe Visser op stap. Ik zei, Abe, karren. We moeten naar Verwert. Maar wat toch blikken, Sanna die werkt in Ljout in de Wiek Westeinde. Dat is redelijk dichtbij. En die werkt hier, wat je nou zegt. Ik weet, het is als ik het goed heb, een dagbesteding. En als het lot dus een beetje gunstig gezind is, dan gaan er dwarniepen. En die skoppen we gewoon hier bij al die jaren. Hallo. Oh, wat klinkt dit? Is dit Sanna? Ja, klopt. Die Sanna. Ja, hoi. Nou, wat is dat leuk dat ik tijd tref, Cees. Ja. Waar bevinden we u hier? Nou, we zijn nu in Middelzeeheim van alle jaren. Dus een dijbesteding voor voornamelijk ouderen. Maar de groep waar ik op zit is van een KDC. Dus wij zijn een jongerengroep. KDC? Het Kinderdagcentrum. Kinderdagcentrum, dankjewel. Ja. Dus wij zitten als enige groep van 12 tot en met 18 jaar. En de rest is wat van oudere leeftijd. Ja, maar mooi wij zijn... want we staan hier maar wat in een hal in de gang, hè? Hallo. Nou, goeiedag. Hallo, jongens en famkes. Wat leuk om je hem te zien al hier. Hey, hoi. Sanna, nog heeft u ze ooit een mailtje gestuurd? Ja, klopt. Wat hiest erop zetten? Dat is mijn favoriete club, Jereveen wie. En dat het enige goede antwoord wie was het Janke is op die vraag. Dat er geen oorantwoord mogelijk? Geen twijfel mogelijk. Nee. Maar ik dacht, Sanna, die komt uit Verwert. Ja. Werkt in Ljout. Ja. Nou ja, dan zal het wel Cambuur wezen. Nee, absoluut net. Nee, Jereveen. Vieze woorden, zeg ik. Ja, vies. Wel een beetje gevaarlijk. Ja, helemaal niks. Ja, hartstikke mooi. Dus, dat heeft niet stuurd. Wij hebben uit die enorme berg maar mails, duizenden binnen, net als Arie de Boer en Arie spreekt altijd de weer niet. Hebben wij die nou een keer? Bist uit de carousel komen. Oh, fantastisch. Ja, leuk. Ja. En dat heeft dan weer aan mij te danken, want ik help die knop ramt. Ja. Nou, dankjewel. En bedankt, Geert. Ja, bedankt, Geert. Ik heb een mok voor jou. De wereldberoemde sportkastmok. Wist je mee, we hem heen gaan naar de camera, dat we hem goed zien kennen. Maar ik heb nog wat meer bij me. En ik denk dat Ster wel heel blij mee is. Hast al een seizoenkaart bij Sportclub Jereveen? Ja, toevallig wel. Toevallig wel. Ja. Mooi zo. Dan kan ik dit wel weer maar weer opnemen. Ja, wij betekenen zulke fantastische prijzen, Sanne. Dat moest dan weer winnen. Wat was nou een shit wat ik hier voor die heb? Nou, wat mooi. Ja. Leuk. Ja. Nou, die komen goed te plakken. Ja, het is een hele seizoenkaart. Ja, dat komt omdat ik net op 15 augustus op die knop drukte, maar op 17 december. Ja. Dus, nee, hartstikke mooi. Ja, die krijgt vol van u. Nou, dankjewel. Maar dat betekent dat 10 seizoenkaart nou in de oor. Gist altijd al in of gist maar in? Nee, ik geef mijn vriendin van mij altijd. En is er nog een orenvriendin die het mooi wil? Ja, vast wel.
altijd. Ja? Ja, Nee, altijd dan zei aan. ze van, nou, Geert, leuk gewoon weer, maar we zijn wel verschillend. Neem ik hem weer mooi dan. Goede plak. Ja, goede plak? Ja, zeker. Nou, ik vind het hartstikke leuk, Ja, Cees, ik ook. En wat het dat Jereveen, Sanne. Ja. Die is erbij snun. Ja, zeker. Ja, wat een wedstrijd. Winnen van Jereveen, Ja. PSV. Ja, dat ik net dacht. Ongelooflijk, hè? En wat Nee. een sfeer in dat stadion, Ja. wat weer het mooi, Ja, hè? weer echt prachtig. Ja, best Ja. dan ik helemaal uit in dak, hè? Ja, eigenlijk wel. Ja, hè? Ja. En werd er dan ook nog feest viert in Verwert? Werd er nog een drankje Ja, in geconsumeerd? de plaza. Oh, je bent in de De derde plaza helft, geweest. ja. Wij van Geeftem. Ja. Ja, wat die klopt. spion daar. Ja. Ja, dat weet ik dan wel. Nou ja, is toch prachtig. Ik maak hem die overhandig iets, Sanne. De heeft de handvol, houd het vooral richting camera. Dat we, we nemen dadelijk foto's, dat komt heel goed. Nou, zeg het nou, een prachtige check. Ja, leuk. Hele seizoenkaart, Sportclub Jereveen. Dat liep het wat zuinig, maar ja, het seizoen is voor de helft voorbij. Dat kunnen wij ook niet helpen, hè? Ik vind het hartstikke mooi. Nou, van harte ook wensen. Ja, En dankjewel. fijn dat je reageerd hebt. Wij waarderen Ja. dat bijzonder. We bedenken wel weer eens een of andere flauwe actie. Nee, hartstikke leuk. Nou, hartstikke mooi. Jongens, Geert? Stefamkes van de Geert? podcast. Ja. Ja, nevens mij had je nog een WhatsApp gekregen van de onvierder van SC Jereveen, Farsana. Ja, nee, Ja. hoe is het thuis? Ja. Oh ja, Ja. Dit komt hier. Let op, ik start een filmpje voor jou. Dit is voor jou, let op. Zie hem staan? Ja. Luc Brouwers, hè? Brouwers. Nou, let op. Hey Sanne, gefeliciteerd. Een half seizoenskaart van Heerenveen. Ik denk dat we jouw support heel goed kunnen gebruiken. Dus tot snel in het stadion en nogmaals gefeliciteerd. Oh, leuk. Nou, is dat Ja, even leuk? heel erg leuk. Van Lucie zelf. Ja, van Luc zelf. Ja, Prachtig. had hij met 8-0 verloren hier, dan weet ik net dat hij dit wil. Maar No, het wie nou samen kleren. No good zin, ja. Hartstikke mooi, goed Ja, zin. Nou, prachtig. dat was echt goed zin. Ja. Het is een leuke baan hier, leuke mensen om je heen. Absoluut. Een check, een mak. Een hele seizoenskaart, ja. Kind, wat weer nog Kind meer. het mooi. Dan wens ik je alle jaar hier aanwezig. Prachtige feestdagen. Een seizoen 2024. En sportief knallen we eruit met Sportclub Jereveen. Of net? Oh ja. Ja. Komt vast goed. Europees voetbal. Sam. Ja, daar geven we voor. Nou, hartstikke mooi. Nou, lekker man. Dit is mijn werk wat Adrien. Oké, jongens. Dankjewel, Geert. Dankjewel, Sanne. Een heel soort willen. Alsjeblieft, jongens. Joe. Nou, dat komt goed de plak, toch? Ja, Ik zie denk je, wel- was het waar. Ik denk wel dat het goed is dat Sanna Iliao het werken. Net in verve thuis weer, want dan geeft dat nooit ren van een van uitsturing. Nee, nou gelukkig maar dat zie je ziet. Maar mooi, mooie actie. En, maar laten we de reden knop nog steen? Wat wordt er Nee, de rede knop gaat van tafel. Maar na je weekend dan hing het hier een touwtje. Ja, Maar een briefje erover, net onloeken. ja. En dan begint het hele circus weer van voor de war. Voor in gezicht, Ja, ongeveer. En het de haatredactie reageert, want ja, die had natuurlijk dit eigenlijk een jaar lang inhouden. De haatredactie het al zijn van dat ze daar geen voorstander van is. Oké. Dus na de Nou. weekend hing het hier een touwtje. Goed zo. Is er nog iets wat je hem nog kwijt willen? Hoe Cambuur, hoe Jereveen? Is er nog een primeur die we links of rechts oors lezen laten? Nou ja, Nee, dus. bekervoetbal. Ja, nog een lidsprimeur. Arno Cassas in de basis bij Cambuur. Ah, dat is een primeur. Ja, dat is een Arno primeur. Cassas in de basis Ja, en RKC. En onze Grutte Duitse vriend Rulke? Tony Rulke echt in de basis. Maar heel eerlijk, die Rulke die wordt wel stadig gewoon. Hij is dan wel vrij slordig, maar Ja. die wordt stadig gewoon jusjes beter. Het had even een paar man door, maar het liep het erop dat hij eindelijk wat Sjenle te kennen. Dat Henk de Jonge mond voetbal in kreeg had. Na je weekend kunnen we jaren trouwens hoe dat ken. En hoe Hebben het we komt al met zijn verteld? contract- en hoe het komt met zijn contractverlenging. Zeker, ik dat. En mijn oud sportchef. Nou, ik ben vooral benijd dat Jereveen de amateurs het opbrengen kan. Zo maar die is verbaasd dat ze eruit vliegen. Nou, nee, net te negatief, Gerrit. Net te negatief. Nee, maar We je worden mag er een beetje fleurige, feestelijke het uitsturing van het is zo verhip te moeilijk om dan weer de focus te houden. Dat hebben we heel vaak zien. Ze maakt Fortendale gas aan en dan is het natuurlijk al gebeurd. Maar als dat net gebeurt, dan had iedere amateurclub op dit moment een kans. Dat hebben we in de eerste ronde ik wel zien. Ja. Toen hier even net ik dreig zat. Ja. Zeker. Maar uiteindelijk ben je gewoon terug. En dan winnen van ASWH. En hartstikke idee. Dan heb je een prima eerste helft erop zitten. Jongens, we zijn er rond daar. On de overdenkingen. De eerste is van mijn oud sportchef. Nee, ik wou hem eerst nog toch stellen. Ja. Oké. Want de begoes al na te denken. Ja. Komt-ie, Gerrit. De sportcast of boppenslag? Oh. Ja. Ja, boppenslag. Boppenslag. Oh, dat Oké. biedt hier, jongens. Dat wie nog eens 10. Andor. Ja. Gaston Starreveld Ja. of toch liever Geert van Thun? Nou, hing het er vanaf. Ken ik die goede... Nog even een keer misschien dat ik dan mijn K wat makkelijker... Nou, misschien hing het die nog. Is Geert er nog, jongens? Is hij er nog? Ja, daar is hij. Geert, nog één keer even een goeie met je. Oh ja.
Jongens, let even op. We doen dit even 2 keer. Ik doe het even voor en dan was je aan. Want ik kom dus binnen en wat zeg ik dan? Goedemiddag. Oké, nou, wat wordt het nou? Gaston Stralenveld, Geert van Tuin. Ja, Gaston. En de laatste die is van Geert, nou Geert er toch is. Een rode kaart. Of toch liever een rode knop. Doe mij de rode knop maar. Oké, dankjewel Geert. Hoi, om het Nijwieken. Dan ben we er weer, jongens. Nijwieken, dan zit hier Henk de Jong, Cambuur-trainer Henk de Jong. En dan hebben wij natuurlijk de primeur of Henk de Jong zijn contract verlengen zal, ja of nee. Dat maakt het hier al jaar bekend in de Sportcast. Tiegetank, Gerrit, dat is de virus. Radien. Roelof, Thuis, Betterskip natuurlijk. Betterskip en Nijwieken, dan ben we er weer. Maar de Sportcast en dan dus mooi. Henk de Jong, ontam. Dag.